Hallo, een module vol verrassingen is dit, want nu zie je me ook op een andere plek staan dan waar ik normaal mijn filmpjes opneem. En dat komt omdat ik graag het bord wil gebruiken. Ik heb eerder al eens met je gekeken naar het zenuwstelsel in je lijf en hoe dat werkt met de 5 zenuwen die door je ruggenmerg lopen. Waarvan er 4 van je lijf naar je hoofd gaan en eentje van je hoofd naar je lijf. En die 5 die samen bepalen waar je staat. Of je je veilig voelt, of je in vechten, vluchten zit of in shutdown. En meestal wordt dat als een trap weergegeven, zoals ik dat eerder ook in de basis Selfari heb toegelicht. Ik wil met jou nu gaan kijken in deze komende paar filmpjes. Want deze module bevat ook meerdere filmpjes. Waardoor we dit in kleine stukjes hakken. Ik wil namelijk gaan kijken, wat betekent dit nu precies voor jou? Hoe ziet veilig er voor jou uit? Hoe ziet vechten, vluchten er voor jou uit? En hoe ziet een shutdown er voor jou uit? Wat zijn jouw schitteringen die jou terug naar veilig kunnen brengen? En wat zijn de triggers die jou naar vechten, vluchten of naar shutdown halen? Dat gaan we in kleine stukjes opknippen. We gaan het nu vooral hebben over hoe kun je dit nu zien, in welke fase je zit, wat voel je, wat merk je, hoe ziet dat eruit voor jou. Als tweede gaan we het hebben over die triggers en als laatste gaan we het hebben over die schitteringen in de verdere filmpjes in deze module. Waarom ik dit nu zo belangrijk vind, is dat dit echt heel persoonlijk is. Die hele e-health die ik gemaakt heb is natuurlijk algemeen, want hij is niet alleen maar voor jou als persoon gemaakt. Hij is voor heel veel mensen gemaakt die ik denk dat hier baat bij kunnen hebben. Maar dit is wel een manier om het voor jou heel persoonlijk en heel tastbaar te maken. Want wat jij hier ook invult, dat is alleen wat voor jou geldt. En voor iedereen is dat anders. En dat is ook waar we eerder zoveel het over microtrack hebben gehad. Omdat je daarmee kan voelen, wat zijn nou precies de signalen in mijn lijf die ik voel als ik in veilig zit, als ik in vechten, vluchten zit of in shutdown zit. Wat zijn de signalen die ik voel, maar wat merk ik ook in mijn eigen gedrag? Wat merk ik bijvoorbeeld aan de toon van mijn gedachten of de onderwerpen die in mijn gedachten voorbij komen? Dat is heel persoonlijk en dat is voor iedereen anders. En geen 2 trappen zijn daarin hetzelfde. Ik heb dit ook uitgewerkt op papier, die zit in de bijlages. Dan kun je ze voor jezelf gaan invullen, om het zo maar eventjes te noemen. En daar een geheel van maken als je dat fijn vindt. Ik gebruik nu even het whiteboard, omdat het makkelijker is dan dat ik met een klein A4'tje tegenover je ga staan bij de camera. Dan is het niet meer te zien. Wat ik vaak in mijn praktijk doe, en ik wil je daar wel eventjes mee naartoe nemen, dat als mensen hier komen en we gaan hier naar kijken, is dat ik het ook voor een whiteboard doe. En ik doe dat om het wat groter en wat tastbaarder te maken. En je zou dat zelf kunnen imiteren, ofwel door ook een whiteboard te gebruiken, of misschien een heel grote flap over vel of een A3 papier bijvoorbeeld. Of een grote spreadsheet op je computer als je dat fijner vindt en wat milieuvriendelijker wil werken zonder papier te verspillen. Kijk wat voor jou een goede manier is om dit te doen. Wat ik vooral hoop is dat je een beetje kan gaan wisselen met de verschillende signalen. Nou, als je het alleen maar schrijft op een groot vel, dan is dat wat lastiger. Wat ik daarom altijd doe, is dat ik post-its gebruik. Ik pak ze er heel eventjes bij. Ik heb altijd zo'n boekje bij de hand, waarbij hier allemaal van die kleine post-its in zitten. En hier een grote in dit geval. Maar goed, daar heb je heel veel varianten van. En ik schrijf dan op ieder klein post-it 1 signaaltje van je lijf. En vervolgens gaan we die dan, of gaan cliënten die dan verdelen over het bord of over de flap over. Net wat je ter beschikking hebt. Wat ik gemerkt heb, is dat je hem soms gewoon op een bepaalde manier neerhangen. Ik kom daar even op terug wat ik daarmee bedoel. En dat we een bepaalde volgorde het ophangen. Maar dat we daarna gaan merken in het leven van, ik had eigenlijk in die post-its opgehangen dat als ik meer spanning voel, als ik naar vechten, vluchten toe ga, dat mijn schouders optrekken. En dat ik pijn krijg in mijn nek. Maar wat ik gemerkt heb, is dat het eerst mijn nek is die gaat verkrampen. En dan pas mijn schouders. Dus dat die signalen andersom zijn. Omdat je er meer bewust op gaat letten. Het is handig met post-its dat je ze dan kan verplakken. En kan verplaatsen. En als je het gewoon schrijft, is dat moeilijker. Met potlood kan je dat natuurlijk ook, kun je het gummen en verplaatsen. Maar het is goed om voor jezelf de mogelijkheid te houden om te kunnen schuiven in je signalen. Omdat je eigenlijk pas als je hiermee aan de gang gaat,
ook gaat opmerken in het dagelijks leven. Maar hoe werkt het nou voor mij? En waarom is dit nu zo belangrijk om te weten? Omdat die opbouw zorgt dat je makkelijker actie kan ondernemen. In veilig heb je schitteringen die zorgen dat je in veilig blijft. Als je langzaamaan naar vechten vluchten zakt, dan kun je hier in het begin van vechten vluchten best nog wel veel zelf doen om te zorgen dat je terug naar veilig gaat. Daar heb je best wel veel invloed op. Hoe lager je in het vechten vluchten richting de shutdown zakt, of richting bevriezen, dat is een combinatie van vechten vluchten shutdown, die zit hier soms nog een beetje tussenin. Hoe verder je naar beneden zakt, hoe moeilijker het is om zelf het tijd te keren. Om het zo maar even te zeggen. En dat betekent dat je soms anderen daarin nodig hebt of mag uitnodigen. Dus dat je bij je schitteringen die je hierboven schrijft, die hierbij horen, dat meer dingen zijn die je zelf kan doen. Maar als je hier verder naar beneden komt, dat je misschien wat meer schitteringen moet opschrijven waar je anderen voor nodig hebt. Of externe factoren voor kan inzetten. Dieren kunnen dat ook zijn. Of zeggen van dat is een moment dat ik echt even naar het bos moet om een rondje te gaan wandelen. Omdat ik dan die natuur nodig heb. Dus, hier is het wat gemakkelijker om zelf je naar boven te halen. Hier heb je soms wat meer externe hulp nodig. En dat is wel handig om te weten. Daarom is het handig om die opbouw goed te zien. Want op het moment dat jij merkt dat je vanuit veilig langzaamaan naar vechten vluchten gaat, dan is het ook makkelijker om weer terug te kunnen gaan. En op den duur, als we dit goed in beeld krijgen, en daar kom ik in verdere modules ook nog wel met jullie op terug, dan is het eigenlijk de sport om, ik weet eventjes mijn stifter erbij, om te zorgen dat je gaat pendelen, heet dat. En dat op de grens tussen veilig en vechten vluchten. Dat wil zeggen dat je eventjes naar het vechten vluchten gaat, die eerste signalen gaat voelen en jezelf dan weer veiligheidssignalen gaat geven. Een manier om energie je lijf uit te laten gaan, zodat je weer terug gaat naar veilig. Maar even naar vechten vluchten, weer naar veilig, omdat je daarmee gaat spelen. En op het moment dat je daarmee gaat spelen, en dan wordt het namelijk flexibeler, dan is het makkelijker om door die verschillende fases heen te bewegen. Want op het moment, bij veel mensen, als er van alles gebeurd is in het leven, dan kan het zijn dat als je in vechten, vluchten of in shutdown zit, dat je er echt in vast komt te zitten. En niet zo gemakkelijk weer terug naar boven toe kan. En dat is wel wat je eigenlijk graag wil, dat het lekker flexibel gaat. Dus je zorgt daarmee dat je makkelijker die trap op en af gaat. Wat je ook zorgt is dat eigenlijk die grens van vechten, vluchten wat lager komt te liggen. Zodat je een groter vak veilig krijgt. Om het zo maar even te zeggen. Dat is wat we er uiteindelijk mee gaan doen. Maar voor we dat kunnen doen, moeten we eerst goed zicht hebben op onze signalen. Want anders kunnen we niet voelen als we een beetje richting vechten, vluchten gaan. En wanneer we dan dat spelen moeten gaan doen, of dat pendelen moeten gaan doen. Nou, dus dat is waar we nu eerst bij stil gaan staan. Ik veeg even dit uit, omdat dat nu niet zo relevant is. Nou, sorry voor het harde geluid daarin. Zo. Wat? Momentje. Sta ik met de rug naar jullie toe te praten. Dat is natuurlijk ook niet helemaal de bedoeling. Wat we nu gaan doen is dat ik jullie even ga demonstreren hoe kun je dit nu gebruiken. Er rolt een stift van mijn kastje af, die ik waarschijnlijk dadelijk nodig heb, maar dat kon je misschien niet horen. Wat ik gedaan heb, ik heb heel eventjes een beetje voorwerk gedaan, is dat ik al een aantal signalen op post-its heb geschreven. Ik heb nu even de grote post-its gebruikt, omdat die kleine anders helemaal niet zichtbaar zijn. Ik denk dat deze ook niet helemaal leesbaar zijn voor jullie, maar ik zal ook een foto maken dadelijk aan het einde van hoe het bord eruit ziet, zodat het wel leesbaar is. En die zal ik ook in de module hangen. Voor nu lees ik het even voor. Ik heb eerst wat signalen die in de shutdown zitten. Dus bijvoorbeeld als een zak in de stoel zitten. Dit zijn signalen die voor mij zo werken. Die hoeven niet voor jou te kloppen. Signalen die bij mij wijzen op een shutdown is dat ik als een zak in de stoel zit. Zo maar even te zeggen. En ik voel dan, ik heb hier een pijltje naar beneden geplaatst. Omdat ik voel dat die energie me echt naar beneden trekt. Alsof als ik moet gaan staan een soort gewicht met me mee moet tillen. Het is dan ook alsof ik niet kan praten. Dat hangt meteen even wat lager, want dat gebeurt pas later. Het is eerst dat ik voel dat ik als een zak in de stoel zit. Als ik nog verder naar beneden zak, dan heb ik het gevoel dat ik niet kan praten, dat ik niet uit mijn woorden kan komen. En vlak voordat ik voel dat ik als een zak in de stoel zit, dan voel ik vooral hele slappe spieren. Alsof alles zo blijft hangen, zo maar even te zeggen.
Dit zijn signalen, een voorbeeld van signalen die ik ervaar in de shutdown. En dan voel ik als eerste dat ik slappe spieren krijg. Vervolgens, wat verderop, merk ik dat ik helemaal in die stoel gezakt ben. En daarna heb ik het gevoel dat het gevoel alsof ik niet kan praten. Dit gaat wel heel snel in de werkelijkheid. En, hoe beter je het uit elkaar kan gaan rafelen, hoe makkelijker het is om het te herkennen, hoe meer je ook het proces kan vertragen van het zakken in dit systeem. En daarvoor moet je wel heel precies voelen wat je wanneer voelt, zeg maar, en welke signalen er allemaal zijn. Maak je niet druk, dat komt wel en dan ga ik je in helpen om daaruit te komen. Nu ik al wat meer gewend ben om met dit systeem te werken, voor mezelf te voelen, hé, waar zit ik nu? Kan ik dit wat beter trapsgewijs voelen? En duurt het dus ook langer voordat ik echt lager zak daarin. Als ik kijk naar het stukje vechten, vluchten, dan heb ik daarin verschillende dingen die je kan voelen. En die mag je dan ook op verschillende manieren uitwerken. Een voorbeeld wat ik voel is dat de spanning in mijn spieren heel hoog is. Dat als een pijl naar boven toe geplaatst, waarin ik ook wil aangeven, het wordt steeds hoger. En dan voel ik als eerste, dat mijn schouders, hier tussen mijn schouderbladen in, naar elkaar toe gaan en omhoog gaan. Dus naar elkaar toe en omhoog. Dat is wat ik het eerste voel. Dus dan schrijf ik op een post-it, schouders naar binnen en naar boven. En ik heb een pijltje geplaatst wat zo die beweging maakt, naar binnen en naar boven. In mijn schouders. Om dat weer te geven. Je kunt ervoor kiezen om hier woorden neer te zetten. Je kunt korte zinnetjes neerzetten. Je kunt symbolen, tekeningetjes. Het maakt niet uit wat jij er neerzet. Nou, vorige module ook al eventjes over gehad hoe je al die signalen kunt weergeven vanuit het microtrekken. Als jij maar helder hebt wat er staat. En het hoeft niet voor een ander logisch te zijn of voor een ander te zien te zijn of op te merken te zijn. Het gaat erom dat jij het voelt en dat jij snapt wat er staat en dat jij weet wat er betekent wat er staat. Al zet je hier op mijn part neer, mijn schouders doen biebelieboe, dan is dat, als jij weet wat dat is, biebelieboe, dan is dat prima. Nadat mijn schouders dit gaan doen, naar binnen en naar boven gaan bewegen, voel ik dat er in mijn nek spanning ontstaat. Dus die komt daaronder, als het ware, in de tijd. Ik zal hem er even helemaal onder plaatsen. En vervolgens, later, voel ik dan, als de situatie hetzelfde blijft, dat mijn achterhoofd pijn gaat doen. Onderin. Ja, dus eerst heb ik die schouders die zo omhoog gaan. Dan voel ik dat mijn nek spanning krijgt. En dan voel ik hier zo bij de aanhechting van mijn nek bij mijn hoofd, voel ik pijn optreden. Als ik dan nog verder naar beneden zak, dan voel ik dat die pijn van achter naar voren toe komt. Naar voren trekt. En soms is het naar één kant, soms is het naar beide kanten of helemaal. Dit is een opbouw van de spanning in mijn spieren. En dit gebeurt vooral als ik iets heel erg spannend vind of nerveus voor ben of onprettig vind. Iets anders, dit is dus meer een soort vechtrespons in mijn geval. En het is niet heel belangrijk of het een vecht- of een vluchtrespons is, want het is één container zeg maar, bij elkaar, dus niet voor niks. Maar ik wil het eventjes uit elkaar halen, dat je wel op een verschillende manieren kan vechten, vluchten. Dit is bijvoorbeeld dus als ik iets heel onprettig vind, of echt iets vervelends vind. Iets anders gebeurt op het moment dat ik me verlegen voel of onzeker voel. Dan gebeurt er namelijk iets anders. En dat is dit. Wat ik dan ga doen is dat ik in elkaar ga duiken. En dan voel ik in eerste instantie dat mijn schouders omhoog bewegen. Dan bewegen ze dus niet eerst naar binnen en naar boven, maar meteen omhoog. Weet je dit? Vervolgens voel ik dat mijn nek krimpt. In elkaar duikt. En vervolgens duikt mijn hoofd naar beneden. Dus eerst gaan mijn schouders omhoog, dan gaat mijn nek inkrimpen. En dan duik ik met mijn hoofd naar beneden. Nu maak ik hem heel groot. Zo groot voel ik hem niet. Hè? In werkelijkheid voel ik dit. Voel ik het maar heel klein. Ik weet zelfs niet of je het nu kan zien op de camera. Maar ik maak het even groot om duidelijk te maken wat ik voel. Ik ga niet echt zo lopen als ik bang ben voor iemand of me onzeker voel. Mijn hoofd gaat naar beneden.
Verschillende onprettige gevoelens kunnen dus verschillende manieren geven, verschillende signalen geven die jou in vechten-vluchten helpen. Dus wat je mag doen voor jezelf is kijken naar hoe zit die opbouw dan? Hoe zijn die verschillende manieren van vechten en vluchten voor jou? En hoe kun je die opbouw langzaamaan in kleine stukjes uitwerken? Wat ik altijd als laatste doe, omdat ik altijd wel graag in veilig wil eindigen als ik met dit soort dingen bezig ben, is dat ik de kaartjes in veilig ga ophangen. En wat ik voel als ik in veilig zit, dan is mijn lijf rechtop. Hier zit die spanning in de schouders. Hier zit het in elkaar duiken. In veilig voel ik mijn lijf rechtop. Is er geen of weinig spanning in mijn spieren. En is mijn houding open en nieuwsgierig. En dan kijk ik ook nieuwsgierig om me heen. Wat ik in vechten-vluchten bijvoorbeeld ook kan ervaren, even los van deze situaties, maar in zijn algemeenheid, is dat mijn gedachten meer oordelend worden. Dat is ook nog een signaal die ik dan voel. En pak even de stift op, die is gevallen. De toon van mijn gedachten is dus ook een signaal. Want als ik in veilig zit, dan ben ik heel open en heb ik eigenlijk niet zo heel veel oordelen over wat er om me heen gebeurt. Maar op het moment dat ik me niet lekker voel, of in vechten-vluchten voel, of moe ben, of pijn heb, of wat dan ook, dan gaat mijn hoofd veel meer oordelen. Oordelen over mezelf, oordelen over de ander, oordelen over de situatie. Maakt niet heel veel uit, ik heb overal een mening over. Dat is een beetje de tendens van mijn verstand. Ik heb eerder al gezegd, het is niet zo belangrijk om in te gaan op de inhoud van je gedachten op dat moment, maar wel op bepaalde thema's die misschien terugkomen. Want wat er bijvoorbeeld ook gebeurt in vechten-vluchten is dat mijn gedachten, en je kunt dan ook even terugkijken bij de gedachtennetwerken naar de zinnen die van jouw verstand vaak gezegd worden, is bijvoorbeeld dat hier mijn verstand heel vaak zegt, je kan het toch niet. En op het moment dat ik dat ga denken, is dat dus een signaal dat ik misschien in vechten-vluchten zit. En soms zal ik dat opmerken dat ik in vechten-vluchten zit door mijn lijf, doordat ik voel dat die spanning oploopt. Maar op andere momenten merk ik het juist aan mijn gedachten, aan de toon van mijn gedachten. Op andere momenten merk ik het meer aan mijn gedrag. Wat er bijvoorbeeld ook in vechten-vluchten gebeurt, is dat ik onrustig word. En heel snel bijvoorbeeld dingen ga opruimen en ik noemde dat een beetje ga waaien omheen. Alsof je gaat poetsen en overal zo'n beetje gaat poetsen, zal ik maar zeggen. Dat is iets wat bij mij ook gebeurt in mijn gedrag. Dus ik noem dat ook maar even waaien om me heen. Of dat nu opruimen of poetsen is. Maar dat is wat er bijvoorbeeld ook gebeurt in vechten-vluchten. En dat gebeurt niet bij een specifieke opbouw, maar dat gebeurt als een soort algemeen signaal. Ik kan die eventjes hier in mijn gedrag. Wat je dus gaat doen, is voor jezelf alle signalen die maar bij je opkomen, die je ervaart, die je voelt, allemaal apart op een briefje schrijven. Of op je mindmap zetten of in je computer zetten, net waar dat jij dat doet. En vervolgens ga je kijken, hoe kan ik die rangschikken? En soms zijn er wat algemene dingen. Dat waaien om me heen. Bedenk me nu, die moet ik eigenlijk wel wat lager hangen. Want die gebeurt eigenlijk niet per se bovenin vechten-vluchten. Het is wel een algemeen signaal, maar die gebeurt wel vaak pas op het moment dat ik al wat lager op de trap zit. Terwijl dit oordelen al eerder gebeurt. Dus die hangt wat hoger, die hangt iets dichter bij veilig. Zodat ik langzaamaan ook veel beter die opbouw bij mezelf kan gaan herkennen. Dat is een beetje het idee. Dat is hoe je dit kunt invullen. En daar wil ik je ook in eerste instantie voor uitdagen om daar de komende periodes mee aan de gang te gaan. En voor jezelf dingen in te gaan vullen en vervolgens in het leven te merken, hey, klopt dat nu wat ik heb ingevuld of moeten sommige dingen toch net in een andere volgorde of in een andere situatie ervaar ik nog andere dingen bijvoorbeeld. Dan kun je die erbij gaan hangen of je kunt dingen net wat opnieuw rangschikken. Maak er echt een persoonlijk projectje van. Ik krijg zicht op mezelf, safari, wat je het ook leuk vindt om te noemen. Om daarin echt nieuwsgierig te zijn naar wat er allemaal is en wat je allemaal kan opmerken. In het volgende filmpje gaan we het hebben over de triggers. En daarna over de schittering, hoe je die verder kan uitwerken. Maar begin eerst met al deze signalen. Ik wens je heel veel succes.